In Biet reizig je ik viskend door Friesland. Ik tref bekende Friezen om te jaren te visken en weer om te gaan naar haar Frieske roots. Deze week ben ik op pad met BBB-politica en deputaire Femke Wiersma. Die gaan bij een bijzondere ponyborgerij del. Ja, dienen we een soort van races, channel core. Nou, dat ging mal. En had het Biet in het Dokkum een groot jip. Zo, daar komt er. Een hele beste. Ik ben onderwijs naar Dokkum voor een treffen met Femke Wiersma. BBB-politica en deputaire van de provincie Friesland. En bekend als deelnemster van Boer zoekt vrouw. Wie haar oorsprutsen midden in Dokkum. Hey, Femke. Nou, goeiemiddag. Goedemiddag. Dat is juist wat beter kleid dus dan ik. Ja, om ik ben te helemaal visken. klaar om te visken, ja. Nou, kijk je. Wist er even in Dokkum? Ja, heerlijk. Ja, en wat was als de grote stad, hè? Nou, zeker. Dit is eigenlijk mijn thuisplek wel een beetje. Ja, ik kan mijn boord ook daar lezen. Dus ik zie vaststellen om die kant Die even grote op te witte rennen. of... Nee, Witmassa. Witmassa. Dan mag ik nog even terrasparry. Lietse reden boordje erachter leidt. Oh, Dus ja. daar gaan we instappen en we gaan net op Lietse visjes, maar we gaan achter de grote snoeken hoor. Och, heren. Kom aan boord. Ja? As I'm walking down this highway. Nou, dan gaan we Femke. Yes. Femke en ik varen Dokkum uit naar het Dokkumer groot jip. Wie gaan joet op snoekvisken. En deze grote ravers met tasken vangt met grof geskut. En wie ons de angels uitstingen, gaan we weer om naar de Dokkumse jeugd van Femke. En wat wist je van Femke? Wat wie Lietse Femke van Femke in Dokkum? Ja, ik denk dat ik wel echt heel graag een heel soort boeten wie altijd. En als jong famke hier kijk ik altijd een wereld om verzwargponies. Ik fiets toerel hinnen Ja, en dan bel ik gewoon. Nou ja, ik denk dat alle boeren die ik hier in de buurt wen, zeg maar, en die hinder zo'n hoers hier, dat ik me als jong famke wel een keer onderdoor hoorn ha. Machtig. Want dan vreeg ik gewoon of ik het hinder verzwargen mocht. En ik hier gewoon een soort verzwargponies en ja, denk ik dan, dat weet ik ook altijd te vinden. Ik ben met mijn mem alleen nog opgegroeid en mijn mem die hele leven vrouw, maar ja, die hield ik net altijd makkelijk. Ze hier vroeg een uitkering, dus ja, en er zijn echt wel schulden bij thuis. Dus ik weet wel als famke weet ik hoe het is als de afweging maakt van keep je we nou een pinijs gewoon of besteden we dat onder boodschap bij wijze van. Ja. En die afweging, dat is echt iets wat ik nou in mijn werk wil zien, dat een heel soort mensen die beslissen over al die onderwerpen van oren mensen. Ja. Maar ze hebben gewoon totaal geen idee hoe het is om in die situaties te zitten. Nee. Dus ik weet dat wel en ik weet echt hoe het verbaan is als die ouders is, maar net echt een netwerk hebben op waarom te vallen. Hoe lastig het dan is, hoe makkelijk het is als dat wel al je haast. Mijn mem die is echt nog eens heel betierd. Haar ouders, beide ouders verlenen, heel tragisch. Mijn oma die een heel soort verhuis en die is die altijd voor haar kleer. Ja, die is bij Marm is die er een auto onreden toen ze de diekoer stuts. Dus ja, dat wie wel een dregetiert. Ja, dat wie net makkelijk. Maar goed, ja, wist, ik vind het zelf wel heel waardevol om te weten hoe dat leven is. Zeg maar. Ik had nou zelf, ik had gewoon heel goed. En dat is gewoon niks wat ik als vanzelfsprekend ervaar. Nee. Had hij misschien ook wel echt een trossetter maken, hè? Ik bedoel, van, dan ben je altijd bezig. Ja. Als een hoers, als band. Ja, ik denk wat ik wel leert, hij is voor niets gaat de zon op, zeg maar. En dat is wel iets, ik ben uiteindelijk wel bereid om heel hard te werken. Om het van mezelf, van mijn band beter te maken. Maar ja, ik om een stukje maatschappelijke verantwoording of zo daarin. Om dat ik verhoren te doen. Ja. Om daarom bij te dragen. Ja. Becky Johnson bought the farm, put a needle in her arm. That's the way that it goes, that's the way. Femke en ik varen naar een ponyborgerij Krekboete Dokkum. Een plak waar had ze in haar jeugd vaak aan om ponies te verzwagen en te rieden. Zo, dat is hem. That's the way. Zag vol tier die het erop Ja, hè? op dit plakje. Altijd hier. Hier eigenlijk onder dat dikje. Toen stond die gebouwen daar nog net. Nee. Maar dan daar is een stukje weiland en daar dan die ponies. Of hier in dat veld daar. That's the way
De waans die werden een beetje in vroeger als net, hè? Ja, dit is wel echt nostalgie. Ik krijg wel wat nostalgische gevoelens bij. Ja. Ja, nee, ik ga je zo'n mooie tijd hoor. We zijn hier hele dagen met wat vriendinnetjes. We hebben hier heel wat... dan kwamen we in midjes en dan na het eten jongens de weg in. Dat... Machtig. Heel wat uren hier spendeerd. Ja, dit is wel echt het plakje van mijn jeugd. Alleen de ponies binnen wat grutter als in de tijd. Die het krijgt wat licht? Ja, wie echt Shetlanders. Ja. Deze die is correct een maatje grutter. Ja, machtig. Ja. En rieden je hem er dan ook op? Ja, we rieden er altijd op. Ja. En dan gingen wij op mij snel. En dan de eigenaar die ging dan mij op een fiets. En dan de vrouw op de ponies en dan naar Boetentag. Ja, ik ga hier echt in dit veld. Ik weet nog precies echt... Ja, dienen we een soort van races, channelcore. Nou, dat ging mal. Dat is echt... ik weet toen, we rieden al zonder zadel. Sint-Wurst is natuurlijk meer in de vergaderzaal als dat je weer in de grijden stiert. Mist het dan, hè, als die weer even stiert? Ja, alles draait om balans. En soms denk ik wel van, ja, is die balans er? Maar goed, ik moet zeggen, dit brengt wel weer herinneringen aan een tijd inderdaad. Als band hast helemaal net zo volle verplichtingen. Ja, dat is nooit dat heel oors. Maar ik herinner me nou wel weer het gevoel van... Dat als het maar was, dan ga ik als band heen. Ja. Nou ja, dat soort keuzes is nou net maar goed dat je nog een keer bij het grote meeske leven. En de politiek, dat is natuurlijk best wel een hut. En misschien wel een moeilijk spulsje soms. Ja. Hoe ga je daarmee om? Nou ja, het klinkt misschien heel stom, maar dat went. En soms denk ik echt wel van, vind ik dit nou... Het is wel constructief, want als toen die alles onloekt, als in de politiek werkt, kiest die werk net van. Ja. Maar aan de andere kant denk ik soms echt wel van, waar is de balans? Want ik ga een hele dikke hoed krijgen. En ik ben echt wel actief op social media, vooral op Twitter. Nou, ik ben meestal soms heel ongenuanceerd. Ja. Ik krijg wel eens bedreigingen hoor, omdat ik me uitsprutsen over wolvenbeheer. Dan merk ik toch wel dat het mij persoonlijk, ik liet het wat langs me heen glied. Ja, precies. Ik weet van mezelf dat ik mijn morele kompas wel goed afstelt. Ja. Dus daar twijfel ik gewoon niet aan. Nee, dus wat iedereen ik vindt, dat rekt het me net. Nou, wat zei je ervan? Maar we nog even een grauwe snoek vangen? Oké, nou. Doei! In 2010 kwam heel Nederland in de kunde met Femke doet ze deelnam aan Boer zoekt vrouw. En uiteindelijk trouwde en een gezin begon met boer Gijsbert. Ondertussen is ze skiën en wennet ze met haar baan weer in Friesland. Nou, en na het programma had ze natuurlijk een periode trouwd geweest, al baan kregen. En ja, dat is ten einde rond. Maar had er spijt van, dat is er om mij die in hast. Nou, ik moet wel zeggen dat het iets is wat mij waarschijnlijk de rest van mijn leven een achtervolging bleef. En waar iedereen dus echt vaak wel weer even onrefereert. Ja. Maar ja, spijt is net... ik weet net of ik denk net dat ik het op nijdwans zoek. Maar zoals just, ik ben daar wel in het leven beland waar ik nou in zit. En daar heb ik nooit spijt van. En ik denk ik altijd van, ik is beter spijt hebben van dingen die in hast dan was net die in hast. Maar als ik nou zie wat het me uiteindelijk oplevert, ik ben daar in beleid in de agrarische sector aan het werken. En ik heb daar Caroline ontmoet. Ik had daar een heel groot netwerk in opgebouwd. Het had me heel veel gebracht. Ja, dus spijt vind ik, dat mag net hebben. Dat is net constructief, dat draagt net bij. Ja, vis Femke. Ik ga erin om. Dit viel een grote snoek. Ja, daar komt er. Een hele beste. Ja, dit is een grote. Wow, wat een beest, hè? Springt er een keer. Ze zijn hartstikke agressief. Ja, ik heb hem al. Dit is wel Wat er mooi. een skepnet bij of zo? Nee, ik pak hem saai, maar de hoorn even uit het water. Maar ze zien wat een agressief beest. Maar ze zien hoeveel tasken dat er is in deze bek zitten. Geen idee, 36? Zo'n 100. Zo'n 100? Zo'n 100 tasken. We zetten hem bij een rand, Femke. Gaat weer zwemmen. Machtig beestje is het, hè? Tjus. Gaat er weer om waar de wei komt en waar de thuis zit. Tja. Mooi. Nou, het zit erop. Nou, ik ben heel blij dat we in ieder geval nog wat vangen. De kers op de taart. Na je week in Biet, reed coach Jillert Anema. Hij neemt dus mee naar zijn haas. Goeie!